Ja, mooi. Wat meestal net onvoorstelbaar, jong. Dus dat viel toch ook goed, moet ik zeggen. Want dit is een kwestie van thuiskomen, maar ik het zeggen dat het zo bij die viel? Ja, de meesten missen al leven, jongen, net normaal. En dat merken wij ook al in de berichtjes die we kregen. Wat mijn vrouw zei, wat mijn band zei, wat Sander zei. Ja, dat wisten we dat het zo warm weer. En toen weer de keuze net moeilijk. Ik begreep dat de contacten nog net niet zo lang officieel binnen. Ik dacht, je bent alles kofke met elkaar importeren. Dat is net zo? Nee, want dat ging heel hard. Ik stond op punt om mijn contract te verlengen. Ja, toen gebeurde dat met Diana. Dat speelde natuurlijk, alleen dat werd heftiger. Nou ja, toen had ik dat besloten en dat is net eerst 12 weken geleden. En toen kwam dit er mooi achteraan. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Hè? Hier is voor diezelfde keuze maken. Ik kies nou voor het gezin. Dat is even niet zakelijk. Maar het bij u op een radio Vlieten wie ik het zijn. Een sabbatical is net onder water. Hier is vol wat inhalen om weer wat te doen. Ja, we hebben wat op voetbalgebied, maar dat speelde ik al je rode ding. Dus we hier wel weer aan het werken. Ja? Dus, maar ja, dit wie een gok. Alleen die moest ik gewoon neermaken. Net door, dan ben ik gek. Dus dit gaat om gezin. En ja, het Sint-Wurg is dat vreemd dat je contract opzegt. Want zeker bij een club bij het geweldig naar de zin. Want de Graafschap is geweldig. Dus ja, dan ben ik meestal niet denken dan van alles erachter. En ik ga gewoon die in wat moest. En als een slag krijg is alles goed. Maar als je het zelf door, dan denk ik, hoe kan dat nou? Ja, dit is voor mij wel inderdaad wel bijzonder, want de huis altijd zeggen, ja jongens, ik mag wel werken, want dat kan ik me net veroorloven. Wie het in die zin toch een gok? Nee, want ik wist dat ik wel werk krijg zo. En dan komt Cambuur. Hoe kwam Cambuur? Waar bellen hij? Of waar schreeuwt het? Wat gebeurt er? Hoe is het gaan? Nou, de Graaf bellen me eerst en dan komt ze aan tafel met de man en dan wil je eigenlijk snijden. En toen wie het gevoel direct zo goed. En dan moet Arnold Oosterveer mijn zaak nemen, die moet dat roommeisje. Dat deed ik vroeger al zelf, maar dat kijk niet meer. Maar dat weer niks. Dus dat mat even goed. En je weet dat je van de Eredivisie naar de keukenkampioencompetitie ging, zou ik maar zeggen. Dus je weet ook hoe dat leidt. En daar moet je reëel in wezen. En Sander en ik ben ook beide reëel. Dus we weten samen kleer. Even hoe Sander van de neemt zijn namen. Voor die weer duidelijk, voor hem weer duidelijk. Je komt bij mij zien 12, hè? Ja, Sander is een jongen hier van de club. Hij is kwaliteit. Maar hij is bovenal een jongen die ik blind vertrouw, die me net in de rug zit en andersom ik net. En dat is het allerbelangrijkste, dat je een beetje voetballiefde voor kan onderhouden, je samenwerking. Er moet wel wat gebeuren, Henk, want de selectie staat nu op een plak die een beetje Cambuur onwaardig is. Dat moet René Haken uiteraard allemaal zien, maar dan luidt bij hem de druk om het vooral beter te doen. Hè? Nou, het seizoen in het oude, René kan nog een heel goede slagmeidje met Cambuur. En dus laten we net negatief zijn, want René doet ik gewoon zijn best. Hè? En als ik van de weekend show dan win, is het vrij makkelijk. Dus voor mij is het gewoon een na-competitie. En misschien krijg je wel gekke dingen aan, hè? Dat weet je nooit. Nee, stel je voor, als het in de Eredivisie beginnen moest, dat zou het Dwight Lodewijk scenario zijn. Ja, nou, laat maar komen toch. Dat zou hartstikke mooi zijn. Daar zitten we nou ook in. Maar eventjes naar de selectie. De selectie van Cambuur, hast je daar al in verdiepen? Wist op een hichte, wist van alles? Nou, we weten natuurlijk, voetbal is voetbal, je weet een hoop. Hè? Maar het lijkt me net netjes om op de eerste dag daar van alles uit te roepen. En je zit ik nog midden in de competitie, dus daar maar weer eens in overleg. Dat is wel druk, want dan was het al wel echt bemoeien, denk ik, met het samenstellen van de selectie van Cambuur. Ja, maar dat hindert niks. Ik ben wel wat wend. Dus we gaan eerst proberen de Graafschap in de Eredivisie te houden. Dat is het allerbelangrijkste wat er is. En de jongens weten wat we willen. En daarom doe ik deze week een roommeidje. Zo snel mogelijk, want dan kunnen we daar echt 100% op aan. Nou, en de neffens doe ik de boel hier natuurlijk. Ja. We zijn nu de kerntaak die op je schouders rust. Dat is vooral het elan verombrengen, het enthousiasme, het clubgevoel. Dat moet je hem weer verombrengen, hè? Ja, maar dat doen we samen met onze mensen, met ons publiek en met onze sponsoren. En als ik YouTube wat dit oproept, ja, dan moeten we dat volk aan krijgen. Hè? Maar dat is straks ook weer hand in hand. Hè? Ze weten hoe we werken, we weten hoe we willen voetballen. Nou, en Leeuwarden is een aanvalstad, hè? Daar willen aanvallen. Nou, dat vinden wij zelf ook het leukste. Dus dat gaat aan we hand in hand met onze supporters. En je opvatting is niet het verhoren. Dat is onvallend voetbal propageren, het publiek op de tribune, maar op de banken staan. Ja, dat hebben we nou bij de Graafschap. En in het begin werd dat moeilijk, omdat we waren net goed genoeg in. Maar de jongens waren geweldig in trainen. Alleen we waren net goed genoeg, daar hebben we een beetje hulp bij. En nu spelen we volop aanval en het levert ik punten op. Is dat zin hoor? Ja, geweldige uitdaging. Ja, we moeten eerst de Graafschap heel goed doen. Heel goed doen. Als we erin bloeden, dan leveren we echt een geweldige prestatie met de totale club. Hè? Want daardoor word ik met met de supporters, met
Maar de spelers natuurlijk, maar de directie. Het is één groot geheel en dat moeten we bij Cambuur ook volk van krijgen. Welkom waarom? Dank u wel.